Dit is Remmer Apma, trainer bij Driels. Hij won alles 9 Friese titels, waarvan 4 was topklasser. Wij vregen waar het sneun de zilveren pols mij neemt. Want van de laatste 7 edities wie Bart Helmholtz 6 keer de sterkste. Maar is hij echt nou favoriet? Als just Bart het zei van ja, ik ging gewoon voor de wedstrijd die ik uitziekje. Maar ja, zelf denk ik dat het een heel gevaar is, want dan moet je toch wel ritme hebben. En als je zo weinig wedstrijden springen, dan moet je op dat moment wel staan. En dan heeft Bart oude weken bewezen dat er toch eigenlijk wel weer staat, nou maar met 20 meters. En daar heeft het lang in het seizoen er net niet uitgezien. Arne Galema waard nog niet Fries kampioen, maar is wel de klassementsleider en wint 4 bij de meeste wedstrijden van dit seizoen. Hij lijkt het de grootste kanshebber. Ja, ik heb al springers die is heel constant. En die heeft wel eens even een misser, maar is verdier ik heel sterk op het moment dat het moet. De enige die Bart Helmholtz een keer van die Friese titel aanhouden had, is Theus Hopma. De winnaar van 2011 wil het Arne en Bart graag heel moeilijk meidje op het FK. Dat ken ik gewoon in een wedstrijd zo wezen dat Theus Hopma gewoon zijn insprongen niet goed pakt en een 20-80 springt in de voorrondes. En dan weet iedereen dat er onder de bak moet, dat er geen centimeter lezen laten maken. En dan zou die zelfs, ik als oud-Fries kampioen, ik van een verrassing weer zwaar kennen. De winst in Burgum ging wel heel verrassend naar IJsbrand Galema, mijn 9,80 meter. Maar hij zit net in de top 3 van Apma. Als ik er heel op zet, dan moest hij zoek toch. Ze Arne kent wel eens winnen. En Bart is tweede en of Bart of Tevens tweede. Want ik denk dat de 3 prijswinners worden zullen. Maar dit is sneun op het FK de grote outsider, IJsbrand Galema.